Hij Molly, wat zijn die naar je kleren, jongens? Ja! Maar we eens even zien wat ze uitzocht, hè? Hallo, en dat is toch mooi? Wat hast du al hier? Ja, oh, al je Dit is kleuren. ook die wat met passen. Nou, maar eens even zien hoe lekker dat dit er al je uitziet, jongens. We hebben tolboeren aan het filmen geweest en er bleef 2 minuten nog wat van oor. Goedemorgen. En hij en hij vlog. En hij vlag. Wij zitten in de auto, we zijn met 3 auto's sterk. Wij gaan onderwijs naar. De niet-styles. Ja, in Dokkum. Want Joert is het outfit erop passen van de fruitclip. Want morgen ben de opnames al. Ja. Dus wij gaan... welke bandjes ben er al hier? Gewoon alle Chips? badges deze. Ik ben geen bandje trouwens. Yara, Zaken. Ildau, Ildau. Lois, Famke, Roelof. Zaken, En Roelof Roelof Jan. Jan. Dat wint ze. Ja. Dus die moet alle hier in een clean. Als het goed is, gaan ze binnen dienst al setjes clean maken. Dus ik ben eigenlijk ook wel heel nieuwsgierig, want ik weet net wat ze uitzocht. Maar weten we wat onze maten is? Ik ga de matentrui doen. En die kennen natuurlijk in de winkel altijd zelf nog wel even via de ziekje. En het leukste is in felle tintjes en speaker en printjes met fruit. Ja, Dat ik lijkt het ga dus wel hier leuk. een ketting en er zit al die fruit op. Ja, die gaat heel lekker op steeds. Wie zal Lois nemen we ophellen en dan gaan we op naar Dokkum. Ja, we gaan Lois ook. Dus dan kunnen we op naar Dokkum. Heel Lois, doe de kleren passen. Ik heb er echt heel veel te zin in, want ik vind de niet-styles heel leuk. Ik heb zin. Hast du Sintjes thuis? Ja. En hij hem juist een mooie koningsdag hoor. Ja. Ja, wat gaan we die? Maar ik is fruit gaan. We willen naar de kermis. Kermis. Ben je naar de... Oh, wat leuk. Ben je naar de kermis geweest. Wauw. Zie je samen iets aan denken die ik dus examen? Ja. Bejaarden Moest je zitten. bij mij zitten, want ik vind het te eng op Is het wel knieën. spannend? Ja. Koest mooi maar jaren er te op. Ja. Dat is echt wel leuk. Maar hoe is tante dan van iedereen de maat van de kleren? Ga ik al je memmen vragen. Wist ik net dat ik niet hol, hè? Ga ik al alle memmen vragen, de maten. Maar misschien wat zoiets Echt van mij? Ik van die, ja. Ja. Had je zin in een kleertje te passen, Lois? Ja. Wel leuk, hè? Mooie kleurtjes. Ja. Ja. Oranje? Oranje is die favoriete kleur, hè? Nou, misschien krijg je... Maar waar hebben we zien wat Nienke uitzocht had? Hè? Ja. Hey Molly, wat zin in naar je kleren, jongens? Ja! Maar we eens even zien wat ze uitzocht had. Ja. Dat is toch schattig. Nee, joh, ik ben druk. Ja! Ja. Ik zat ook. Oh, wat zit erop? Oh, wat zit daarop? Ik zal eerst alle fruitdingen. Ja, fruitding, hè? Ja. Geen fruit. Sinaasappels en aardbeien. En Hilde weet direct nog natuurlijk, hè? Die is liefster, maar wel wat kwatter. Wel wat voller jaren, ja, maar zo Nee, dit is ideaal. Dit is een Ja. goede maat. Dit is Ja. goed voor haar. Ja. Hallo, en wat is toch mooi? Wat hast du al hier? Ja, oh, al je Dit is kleuren. ook die wat met passen. Ja, van wie is dit een Ik setje? heb deze wel op en En dan was de jurk nog eens een keer ja, omgegaan. dan was probeer de- ik dit wel. Best. Daar is een pashakje achterin. Haar dit ook leuk om. Ja, dit is leuk, toch? Ja, ik zei misschien nog iets feller. Het is wel, dit beige vind ik wel Als ze nou in flat. de winkel zo schiek is, Dan wel. wat leuk. Ja, maar van de Dit clip, haar ik heel ja, leuk. maar van de clip misschien iets feller. Ja. Het mag nou, hè? Je mag nou uitpakken. Wat vind je ervan, Hilda? Lekker. Ja, is dit het? Vind je het mooi? Is het even zien. Is het wat? Men vindt het wel heel mooi. Oh, nee, het is net van die. Nee. Nou, maar we zaken Roelof Jan nog even aan de wand. Mannen. Ja, zaken Roelof, je bent aan de beurt. Ja, mooi. En dan een paar grote kousen erbij een jaar of zo. En hoe is ik nog in het hier? Probeer je? Zullen we dat eens muziek? Maar niet heel last. Ja, maar het is wel lastig. Dat was het verste. Ja. Dit is er direct nog een orenkleur. Vind ik ook wel mooi bij die oranje trui. Ja. Is dit je Mooi. Deze. Het broekje weet ik net. Ik vind het niet denk ik net hier. Nee. Nee. Dan zullen we het oors op. Ja. En als toen nou eens die trui anders die Nienke beet had en dat Roelof Jans die roze trui, dat rammen ze even reulen. Ja, dat nou. Maar Roelof Jans wat grutter. Ja. Ik vind deze mooi. Ja, wie had nog een mooie trui? Houkaartje, sorry. Let eens even zien, wat vies je ervan daar? Mooi. Zeg eens in de spiegel. Mooi. Alleen de blouse die vind ik een beetje raar. Ja, sorry, maar ik nog een knoopje vast. Zie je mist nog niet. Ja. Zeg nog helemaal een orenmaat.
Nou jongens, hier heel wat voeten in hier, maar even meer ben we eruit. Hier ja, vies? Oh, ik had zweet in het hier, joh. Zweet in het hier. Dit is een beetje het idee, hè? Dit is Versaken, Famke, Lois, Rolf Jan, Ilda en Jara. Ja. Tevreden? Mooi. Ja, dan doen we dit. Nou, dankjewel. En dan weer een keer, hè? Doei, doei, dankje. Doei. Nou, wat een mannen, jongens. Wel echt super leuk. Echt heel fleurig alles beeldkoor. Dus dat, het ziet er zo prachtig uit. Zakenstil zijn we naar Rolf Jan te watchen. Ildo gaat op bed. En dan maak ik vanmiddag nog even om fruit en groenten. Want dat maakt wel mij, hè? We broeken morgen in de clip echte groenten en fruit. Maar dat kijk natuurlijk pas op het laatste moment. Dus dat maakt nog even helden. En van wie houden we voor de rest alles? Wat leuk botters goed met mij zijn we. Want je soms een film opnemen of een clip, dat kost altijd heel veel tijd. Dus je moet even wat leuk botters goed met mij hebben. Van dat tot de rust er is. Als de rust er is, dan kun je met een mooi bordje. En dan hebben we rust, maar dan doen ze de camera er wel uit, maar dan plakken ze dat erbij onder. Ja, ze maakt je erin clip. Dat wie met de crisisclip ook zo, hè? Dan hebben we tolboeren aan het filmpje west en dan blijft 2 minuten nog wat van oor. En wie met 12 minuten? Ja, heel veel filmpje en dan blijft maar heel weinig van oor. Maar helemaal niks. Die maakt ze gewoon gezellig een leuke dag van. Nou, ik ga al het fruit en groenten binnen. Ik zal je hem even chillen wat ik al je hel uit. Het ziet er zo heerlijk en zoen al je wilkeur en kleurrijk. Banaan. Stop. Holle. Hi. Sla. Bloemkool. Paprika. Ananas. Meloen. Sinaasappels. Citroen. Appels. Puntpaprika's. Mandarijn. Blauwe bijen en frambozen. Eierbijen verzeld. Tomaatjes. Champignons. Siepels. Kiwis. Knoflook. Avocado's. Jentjes. Mango's. Amandelmoker. Prei. Nog meer eierbijen. Pan. Druiven. En komkommers. Net als mijn bier zit. Nou, maar eens even zien hoe lekker dat dit er al je uitziet, jongens. Dit broeken we voor een smoothie met de blauwe bijen en de frambozen en de eierbijen. Ik ga een smoothie maken in de clip. En dan denk je misschien van potverdikke shit, wat haast nou een fruit en groente in huis. Hoe krijg je dit ook ooit op? Maar daar hier Rolf Jan en Zaken een hele goede oplossing voor. Ze zijn, dan geven we toch die dag erop. Gaan we met de skelter en de karren terug dwarp of onze stritten om het fruit en groente te verkeerpjen. Nou, top idee. Dus nou, dat maken we wel kwijtrijtje. En dan kan de man mooi op een paard om te verkeerpen. Dus dat vonden we een strak plan. Dan ga ik alles in huis. Ik zal het in de bakken doen. Even in de kelder zetten. Bloot het mooi koel. En dan kan mijn man in de auto tilt. En dan gaan we op naar de studio in Gordik. Nou ja, nevens mij moet het dan heel nog goed komen. Ik neem je morgen mee naar het meidje van de videoclip van fruit. De tarriering zit erop. Altijd een hele klus, maar echt heel leuk. Echt wel mijn ding om te doen, zeg maar. Daar geniet ik al van, al het vrouwwerk. Voert het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Night vlog!